Vandaag laat ik zien hoe je een verse curry maakt zonder pakjes of zakjes of currypasta's. En hij was echt heerlijk. Erik gaf het gerecht een dikke 9 en hij komt hier zeker vaker op tafel. We snijden de aubergines in blokjes van ongeveer 3 centimeter. Daarbij gaat een beetje olie, zout, peper en dat mengen we even door elkaar. En dan roosteren we deze op een bakplaat in de oven ongeveer 20 minuutjes op 200 graden. Ondertussen gaan we door in de pan. Hierin fruiten we wat ui, knoflook en verse gember. Dan gaan er garam masala kruiden bij. Dit is een Indiaas specerijenmengsel dat meteen heel veel smaak geeft. Het bevat onder andere komijn, kaneel, kardemom en nootmuskaat. Dan gaan er tomatenblokjes bij en romige kokosmelk. Je hebt nu een heerlijke basiscurry. Hier gaan de geroosterde aubergines doorheen. En dan brengen we de curry nog op smaak met een snuf peper, zout en wat paprika poeder naar smaak. Je kunt ook een pittige variant gebruiken. Dan laten we de curry nog ongeveer 20 minuutjes zachtjes stoven. Dan serveer ik de aubergine curry met wat gekookte rijst, een schepje frisse yoghurt, krokante cashewnoten en wat verse koriander. Hou je er niet van, dan kun je hem achterwege laten of vervangen door peterselie of wat limoensap. Snufpeper en wat naambrood erbij en klaar is je bordje verse aubergine curry.